We zijn vanavond in de Doelen. Een plek die vaak wordt gevuld met klassieke klanken van het Philharmonisch Orkest. Maar vanavond klinkt het anders. We zijn namelijk bij een karaokeavond. En niet zomaar een karaokeavond, maar metal karaoke. Met elkaar ook moet je je voorstellen dat je eigenlijk eindelijk heel hard je innerlijke beest los kunt laten, keihard kunt schreeuwen en dat iedereen nog voor je applaudisseert ook. Op met elkaar ook avonden komen grappig genoeg niet alleen metalaars af, natuurlijk zijn die er wel. Maar we zien ook dat er mensen binnenkomen die niets van metal weten of er misschien niet eens van houden. Maar door de vibe op het podium ineens denken, oh, ik wil dit ook. Mijn favoriete nummer voor karaoke is American Idiot van Green Day. Ja, dat zal u niet verbazen. Ben ik hier terecht gekomen? Ja, door Rea. Rea en ik zijn wel een soort dreamteam. Ik ken haar echt via de meest bizarre dingen die we dan samen doen of hebben ondernomen, zeg maar, ken ik haar. En dan denkt ze, nou, dit roept om Sinpin. Ik ga vaak altijd naar de karaoke al hier. Dus ik pak ze eigenlijk allemaal. De metal en de R&B en eigenlijk allemaal. Hoe vet zou het zijn als je nou ergens metal kunt zingen, kunt karaoke? Want als je naar een gewone karaokeavond gaat, mensen vinden het niet zo gaaf. Als je dan toch een nummer ertussen weet te proppen, ja, je ziet mensen weglopen, hun oren dichtduwen. En ik wilde eigenlijk nou eens een keer een publiek maken dat alleen maar ja ging roepen. Rock and roll! Roots! Bloody roots! Sepultura! Yeah!